Goedemiddag. Op zoek naar de gedichten over balans kwam ik een gedicht uit 1989 van me tegen. De tijd van de val van de muur, maar het is nog steeds wel actueel. Een beetje standbeeld staat niet stil. Een beetje standbeeld staat niet stil. Nog nauwelijks zijn de helden uitgebeiteld. Graniet of marmer, stevig in het steen, geheel volgens de mode, maar bedoeld voor eeuwig. Net zijn ze onthuld, toespraken en fanfaren, tijdloze hoeden, die hun starre macht ontlenen aan vervlogen daden van vastgelegd historische figuren. Of, hoppatee, de lijm laat los, hysterie rukt ze van hun voetstuk. Ze maken haast verrukt hun laatste vrije val, blij toe wellicht dat er beweging blijft, al slaat hij op de grond te pletter. Zij zijn niet langer ingelijfd, een beetje standbeeld staat niet stil. Kom eens hier. Zo bang voor afwijzing. Een ijskoude stortdouche. Een deur die dichtslaat of juist open staat. Een stormwind binnenlaat. Afwijzing, de grote angst. Afwijzen dan maar. Genieten van een ongenadig nee. Al even angstig. Wegduwen, wegslaan, wegschoppen. Wat star evenwicht verstoort. Eenzaamheid aantast. Een veilige kooi openkerft. Afwijzer, afgewezene. Wie is het bangst? Kom eens hier voor een woorddebat van troost en stomend water. Een brassa van taal. Een ongrammaticale omarming. Lees afwijzing als aanwijzing. Zie het zo eens. Zie het altijd zo. Lees die aanwijzing. Volg de aanwijzing. Ga nog eens langs. Zet de deur op een kier. Voel de wind. Volg je neus. En kijk eens waar die uitkomt. Tot slot een gedicht dat vanmorgen nog voltooid is, omdat het over het thema gaat. Balalaika van balans. Vandaag is een unieke kans. Balans opmaken van balans. We weten het, we leven in een wankel evenwicht. Natuur in glijvlucht, oplossing uit zicht. Het donker nadert, zoek het licht. Ik ben geen boekhouder die geilt op balans. Ook geen beursman die kans op kans kansloos verpest, het evenwicht verliest. Zelfs geen Trump die voor de vlucht naar voren kiest. Zeker geen topatleet als Schoof die tracht te balanceren op de kloof tussen democratie en dictatuur. Wat speelt hij vals, hij speelt met vuur. Nee, stilstaand ben ik wiebelig. Maar nergens last van als ik dans. Ik haal mijn evenwicht uit menig gaaf gedicht en oeroude romans. Geef toe, ik sta moeizaam op, die klote jicht die hoort niet thuis in dit gedicht. Maar gij die niet beweegt, gij krijgt nooit kans. Kortom, gewoon maar gaan met die banaan. Balansvoer, je ontkomt er echt niet aan. De beste basis voor balans, dat blijft toch, ja ik leef, de dans. Heel mooi.